Welkom mensen bij een nieuwe aflevering van Volgens met Joey. In deze aflevering gaan we de allernieuwste Power One Spot Triplift testen voor de Vespa Spin. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering Volgens met Joey. In deze aflevering gaan we dus deze triplift monteren, de Power One Sport Set voor de Vespa Spin. Ik heb ze nog niet eerder getest en vandaag is dus de eerste keer dat ze gelijk gaan monteren en kijken hoe het dan loopt. Dit is de spin die we gaan gebruiken, het is een witte. 2020. Ja. Ja, 2020. Hij ziet er al dik uit. Hij heeft ook al smoke kniplichten. En dan vraag je af, ja, waarom doe je deze dan? Gewoon omdat deze vetter zouden moeten zijn. Dat gaan we natuurlijk testen. En omdat dit... Mag ik die sleutels? En omdat dit echt de absolute bewezen kniplichten zijn van Power One die al echt jaren meegaan. Dit zijn de Audi Power One kniplichten. Deze zien er zo uit. Nou, dat is heel simpel, maar wel mooi, want anders had je die transparant die daar in een doosje hebben liggen. Ik ben benieuwd, kijk mee. We gaan gewoon even lekker snel monteren, gewoon even kijken hoe het eruit ziet en hoe de aansluiting moet als daar speciale dingen voor nodig zijn. In een andere video trouwens, ga ik te zeggen, hebben we ook deze super gechiptune A+ LED bar lamp voor de neus van de Sprint gemonteerd. Hij staat dus ook voor de Primavera, ziet er geinig uit, matcht goed met de koplamp. Dat terzijde, we gaan beginnen met het loshalen van de binnenkap, want achter de binnenkap zit die kipricht vast en dan kunnen ze van. Kijk met de andere kant op. Yes. Je doet het handschoenenvakje doe je open. Dan heb je hier 5 torikjes. Die 5 torikjes ga ik weghalen. Zijn ze eruit, trekken we zo de binnenkap eraf. En als je zo'n accurekje als deze hebt, dan moet de accurekje ook even los, anders komt hij er tegenaan. Hey Sadman, heb je trouwens die aflevering gezien van die scooterdiefstalpoging? Hoe ze dat doen? Ja toch? Vorige week hebben we een video gemaakt over hoe makkelijk boeven jouw scooter stelen. Check een fragmentje. Jij wilt natuurlijk niet dat je scooter gestolen wordt. Dus vandaag laat ik jullie zien hoe boeven te werk gaan en wat jij kunt doen om het te voorkomen. Hier hebben we natuurlijk zo'n scooter. Dit is een van de meest gewilde en diefstalgevoelige scooters van Nederland. Hij is van Vincenzo en die zit daar. Dat is Vincenzo. Die mogen we vandaag even gebruiken voor een diefstalpoging. En we gaan gelijk beginnen bij variant nummer 1. Variant nummer 1 is: als jouw scooter alleen op stuurslot staat, dan is dit wat er gebeurt. We gaan verder. Ja, het is fucking vroeg, jongens. We gaan verder met het binnenbeenschild. Dat is poging 4. Nou, hier heb ik al net weggehaald, de schroefie. Hier zijn er nog 2. Ja, ik moet nog verder naar die line. Alles nieuw van beta chiptuning tools. Maar ik moet wel echt verder naar de layout. Oké, rubbertje trekken er even uit. Ik doe met het arm, omdat het best wel vast kan zitten. Dan zien we hier weer een tork. Zo. En aan de andere kant. Deze omlaag? Nee. Check. Dat was de andere kant. En dan hier nog een torkie. Zo. Nou. Jongens. We zijn alles goed eruit. 5 stuks dus. Accurekje is weg. Dus daarom kunnen we hem eraf trekken. We trekken altijd gewoon hier aan de deksel zelf. Zo. En in dit geval komt hij dan meteen los. Zo. Zekeringkast los. En hier zit de... Dus B-aansluiting, check. En weg is hij. Goed, welkom bij de binnenkant van deze Vespa Sprint. Hier zitten de kniplichten aansluitingen. Nou, hier zie je ze al. Hier ook. Bij links en rechts zit hier een schroefje. Die halen los in de kniplicht eruit. Nou, deze zijn gewoon stekkers, dat is niet zo moeilijk natuurlijk. Stekkertjes, hoppakee. En de constante draad. Die al aangesloten was. Als ik hem los krijg. Ja. 1. En 2. Oké, check. Goed. Dan ga ik ze nu even eruit schroeven. Ik schroef even de nieuwe erin. Sluit ze aan en kijk of ze al werkt. Zo, dat is 1. Die kan eruit. Dit is de Power One Audi LED variant smoke. Nou, deze gaat dus wel echt, wat ik al net al zei, jaren mee. Het is echt een geweldig product. Er zijn ook, volgens mij, bijna... Ja, deze zijn denk ik het allerkoopste op heel internet. Van alle kniplichten die leverbaar zijn, want anders krijg je andere merken. Die ook gewoon een stuk kostbaarder zijn. En deze doen het gewoon echt top. Ze hebben ook nagedacht over de draden. Voor de injecties moet je de draden omdraaien zoals je ziet. Omdat het helemaal anders loopt. En bij de 4-tak 2 kleppertjes, 4 kleppertjes.
Nou, dan kun je ze kleur op kleur houden. Het is gewoon een verschil en zo kun je ze op elke scooter zetten. Ik heb hier de nieuwe. Zie je daar iets speciaals aan? Nee, helemaal niet. Prachtig. Oké. Wel een andere ledje. Andere dan deze. Ik heb hier de oude. Misschien is het echt een hele andere. Maar dit is gewoon plug and play. Als je even hier kijkt. Kijk, hier heb je de stekker waar ik er al uit trok. De nieuwe doe je er gewoon in. En dan is je aangesloten. Dit is alles, jongens. Dit is wat het is. Dit is wat het is. We maken YouTube. We maken vette video's. Dus dit wordt een knaller. Dit wordt, deze gaat 100.000 views pakken, houden. Weet je erop? Dat de clip ligt er inmiddels in zitten, jongens. De clip ligt helemaal gemonteerd. Ik kan even een beetje zitten rommelen. Ik heb er geen hout toe van gemaakt. Ik laat het even zien hoe het eruit ziet. En dan pakken we de volgende gedeelte van deze video op. Maar dit zijn ze, de sportvarianten van Power One. Smoke. En als je hem aanzet, zien ze er zo uit. Dat is gewoon het originele achterlicht. Daar kun je hem gewoon prima op aansluiten. Je kan trouwens met alle kniplichten die te koop zijn, mis je ze goed aansluit op de draading. Je ziet, de renlichten nu. Nee, maakt niet aan, man. Ja. Ik ga even met je mee kijken, man. Oh, die blauwe. Deze is smoke. En de dagrijverlichting brandt. En als je remt, worden ze feller. Net als de achterlicht natuurlijk precies als hoort. En daarom denk ik dat, jazeker, er ook een type goedkeuring op deze kniplicht zit. Dus deze kniplicht hiermee kan je gewoon bij de RDB als je een wok hebt. Of als je naar het omkeuren naar bromfiets, bijvoorbeeld, door de keuring heen komen. Dat maakt ze wel heel interessant. Er zijn ook heel veel kniplichten op de markt die dat niet hebben. Afijn, als je knippert, ziet hij er zo uit. Ja, gewoon oranje met een rode streep. Maar het is beter dan iets anders, toch? Het is gewoon vet. Dit is gewoon echt, dit wil ik ook in mijn AMG halen. Shit, dit wil ik echt in mijn AMG halen. Dus, je ziet het. De dagrijverlichting brandt altijd en die is dan rood aan de achterkant. Dat moet natuurlijk, moet ook rood zijn, anders is het niet goedgekeurd. En ze knipperen gewoon netjes, op tempo, niet te snel, niet te langzaam. Het ziet er gewoon keurig uit en schijnig bij deze scooter. Origineel achterlicht wilde de klant speciaals hebben, dus hebben we gedaan. Als we naar de voorkant gaan, dan zien we helemaal een dikke match. Want we zien de originele LED koplamp van de Vespaprint origineel. Dat is sowieso een topper van de lamp. Met een goede lichtopbrengst, niet te erg verstrooid, waardoor je mensen verblindt, is fijn. We hebben natuurlijk de LED-balk, ziet er hartstikke geinig uit, verblindt sowieso niet. En daarboven nog een keer de kniplichtjes. We hadden natuurlijk al smoke kniplichten, alleen dat waren de Audi ledjes, echt zeg maar de allereerste variant. Nog steeds absoluut topper en een van mijn lievelings. Maar dit zijn de nieuwe geüpdate varianten. Om ietsje mee te gaan met de tijd. Maar je ziet het ook, het match mooi, het ziet er gewoon geinig uit. Knip het mooi, prima te doen. De montage, jongens. Aan de voorkant, als je een injectie hebt, moet je de draden omdraaien. Dat heb ik dus gedaan. Ik heb het niet allemaal laten zien op video, het is te omslachtig om te laten zien. Maar weet dat de draden omgedraaid moeten worden en daar heb je speciale draadomdraai units voor. Ik zal kijken of ik op Google even zo'n foto daarvan kan vinden. Als ik die vind, laat ik het nu zien. Nou, draai de draden dus om, dan werkt de voorkant. Aan de achterkant monteer je gewoon de rode en de gele draad op de twee draden van het achterlicht. Zodat je hoort wat. Wat hoor je? Water. Oké, wat moet ik doen? De deur dicht gooien, man. Oké, ik ga de deur dicht gooien, ja, kom maar. De kniplicht zet voor zo'n sprint, het nieuwe variant, de sportvariant van Power One. Ik gooi even de binnenkapper op en dan ben ik bij jullie terug, want we gaan nog één extra deel toevoegen aan deze video. En dat gaat over de bekeuringen vandaag de dag van de politie. Oké, jongens. De binnenkap zit er inmiddels op en ik wil je nog wat vertellen over dit accurekje. Voor de mensen die Vespa Primavera Sprint, bij elektrica weet ik het niet. Enfin, Primavera Sprint dus. Als je dit rekje monteert, ja, op deze plek, dan kan het zo zijn, afhankelijk van de schroeven die je erbij krijgt, zijn een paar varianten leefbaar, dat je de bedrading moet verleggen. Wat gebeurt er namelijk? Mensen perforeren door die schroefjes de bedrading van een scooter. Krijg je storing van, start je niet meer, heb je hapering, heb je andere ellende dingen die het niet doen. Wil je niet. Dus let erop als je vooral deze twee schroeven erin draait, hier en hier, dat je niet draad perforeert. Nou, deze is natuurlijk al gemonteerd, dus het is al gebeurd. Maar let erop voordat je monteert, van hey, kijk of die schroef niet te lang is, zodat je niet door die bedrading heen gaat. Dat was de boodschap, zo toe. Goed jongens, boetes. Er zijn er nogal wat. Ik heb even gegoogeld net. En we beginnen met de raarste boetes ter wereld.
De meest bizarre foto's ter wereld. Dit is Bronnisch Algemeen Dagblad. En die zeggen, en het is dus ter wereld, dus het kan overal zijn. Ze zeggen als volgt, jongens. Wie in Groot-Brittannië voetgangers of fietsers nat maakt door een automobilist of door een plasterrijder, riskeert een boete van 100 tot 5000 pond. Plus 3 strafpunten op je rijbewijs. Ook is het in Engeland verboden om te rijden met een huisdier op schoot. Dat van een huisdier, ik snap hem wel. Kijk, je moet niet alles reguleren, daar ben ik echt vies van. Maar ik snap het wel. Want als dat beest gek doet en je maakt een ongeluk door zo'n beest, is volgens toch maar een heel gezin kapot. Hoge nood. Wie in Groot-Brittannië onderweg moet plassen, mag dit uitsluitend doen tegen de rechter achterband. Oh. Hoge nood. Wie in Groot-Brittannië onderweg moet plassen, mag dit uitsluitend doen tegen de rechter achterband. Urineren op andere plek dan je achterwiel wordt beschouwd als een strafbaar feit en kan een boete van 80 pond opleveren. Fucking raar, toch? Dat is echt rechtsachter. Dit is jouw straatje, de boete die nu komt, hou. De boete is voor een te vieze auto. Heb ik nooit van gehoord. Oh, wacht, deze hier is hij. Boete voor een te vieze auto. De politie van Moskou. Kan boetes uitdelen aan een automobilist wanneer een auto als te vies wordt beschouwd. Ja, dat is een heel, heel breed begrip, hè? Maar als er al een stofje op zit, als een vlieg op mijn raam zit, is hij vies. Hij moet gelijk op de wasstraat. En sommigen kunnen er van 80 rijks overheen gevlogen zijn met hun dropships. En die is nog steeds niet te vies. Oké, prima. Het is daarbij helemaal aan de dienstdoende agent om te bepalen wat dat precies is. Kijk, ze zeggen het al. Het is gewoon corrupt. Dus je moet gewoon betalen. Gewoon die dirhams in Moskou. Toch? Mm-hmm. Nee, geen dirhams. Ook in Nederland en Groot-Brittannië kun je boete krijgen wanneer je kenteken onleesbaar is door het verhaal. Dat weten we natuurlijk wel. Als je kenteken niet leesbaar is, kan je een boete krijgen. Of erger. Oh! Mijn schat, ik zei het verkeerd. Stranden zonder brandstof. Bekeuring. In Zuid-Afrika zijn ze zuinig op dieren. Wanneer je niet vertraagd wordt of gestopt voor overstekende dieren, loop je in Zuid-Afrika een grote kans op een bekeuring. Daar ben ik natuurlijk helemaal mee eens. Ik bedoel, als hier in Nederland een olifantje oversteekt, stop ik ook altijd. Ik rijd niet door. Dat beest is een beschermd dier, zo toch? Vind ik gewoon. Weet je, in India misbruiken ze die beesten allemaal. Gaan ze erop zitten, op rijden, op die slurven, koppeltje duiken, doen glijbaan en shit. Kan niet, man. Vind ik niet normaal. Dus laat het dieren met rust. Stop voor de eendjes. Die op de dijk ook al. Weet je hoe vaak ganzen oversteken? Ze doen niet zo. Ze lopen zo. Ze hebben echt schijt aan wie jij bent. Al ben jij gewoon iemand, weet je wel. Gewoon stoppen voor de ganzen houden. Oh ja, dit is natuurlijk over die brand. In Duitsland mag je wel op veel plekken zo hard rijden als je wilt. Maar wanneer je strandt langs de snelweg zonder brandstof, staat je een hoge bekeuring te wachten. En soms zelfs een rijverbod. Snap ik. Als jij met 300 km per uur op die snelweg aan het pompen bent, met je Citroën C1, ja, en je rijdt per ongeluk omdat je dat niet ziet tegen zo'n stilstaande auto aan, omdat de brandstof was, is heel flauw. Is weer een gezin minder. Wil het niet. En dan tot slot, jongens. Geen seks met je auto. Jij dacht in de auto, hè? Je dacht in de auto. Nee, dan zei ik geen seks met je auto. Ben je dan ziek of ben je dan ziek, ouwe? Echt serieus. In Oklahoma bestaat een wet die het verbiedt om seks te hebben met je auto. Maar dat kan toch ook alleen in Amerika? Dat daarover nagedacht is. Ik bedoel, als iemand gewoon eventjes lekker wil vrij met zijn auto, dan doet hij toch niet. En vrij veel van iemand die dat niet wil, die rondloopt. Dus doe dat maar liever met je auto, toch? Ik heb het niet op mezelf trouwens, jongens. Ik heb het ook niet met scooters. Ik heb het ook niet met de werkplaats. Maar, Amerikanen, ouwe. Jezus, man. Ja, dit waren de meest bizarre boetes van de wereld. Volgens Algemeen Dagblad. Klaar. We hebben ze gehad, jongens. Dit was de aflevering over in ieder geval deze kipdings die we hebben getest en gemonteerd. Kijken wat het deed. Ziet er geinig uit. Matcht mooi bij de rest. Geen hele specifieke how-to. Het was eventjes niet te doen om dat te maken nu. Dus ik heb er ook een klein beetje boetes bij gedaan. Gewoon een beetje leuk, knipoogje, fun. Het waren rare boetes. Weet jij nog rare boetes of heb jij een hele rare boete gehad? Reageer in de comments wat jouw raarste boete is geweest. Want wij zijn benieuwd wat de rare boetes zijn. In Nederland natuurlijk. Kijk, leuk dat in de wereld... Hey. Ja, fuck toch, man. Ik hoop dat jullie het wel begrijpen. Als er namelijk rare boetes in Nederland zijn die jij hebt gehad en andere mensen niet, dan kun je ons misschien waarschuwen voor hetgeen waar jij hem voor hebt gehad. Bijvoorbeeld tegen het linker achterwiel plassen, bijvoorbeeld, weet je wel. Dat is echt super raar trouwens.
Maar dit was de aflevering. Dit waren de Kripplichtjes. Lieve mensen, bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Volgens mij Joey. Druk op het belletje om te abonneren op Volgens mij Joey. Dan ben je de eerste die ziet als een nieuwe video online komt. En nou, vond je het een leuke video, ondanks dat het een beetje een gekke video was. Duimpje omhoog en graag tot de volgende keer jongens. Een hele fijne dag.